We binnen hier in Friesland, Den Holland. Bij ingang van Takkomt hier worden de verkeersboeren langs alle Friese dieken vervolgen door taaltalige boeren. Nederlands, boppen en Fries onder. Maar wat vinden mensen hier nou eens van? Nou, dat vind ik op zich wel goed. Ik vind het goed dat ze doen. We zijn toch een beetje in Friesland, hè? We zijn in Friesland, dus mogen we ook Fries laten zien en zo, vind ik. Ja, ik vind het wel prima, maar het hoeft van mij net. Prima, voor degene die vandaan komen is het natuurlijk wel makkelijk. Maar ik zal wel snappen als je hier niet wegkomt dat het dan haast als Chinees klinkt. Ik vind het probleemloos eigenlijk. Als de Nederlands maar bovenaan staat. Net best. Dit moet boppen. We binnen hier in Friesland, Den Holland. Uitzijn, dat snapt net in. Als je een plaknaam hebt en de is de Friese boven, dat snapt hij uit Amsterdam ik, maar dit net. Ik denk wel dat het omgedraaid moet worden aangezien het wel Friesland is. Visueel is het mooier, maar voor de taal maakt het me niet uit. Het is verkeer, je moet het meteen kunnen zien. Het is uitgezonderd. Ja, Nederlands is wel de eerste taal van heel Nederland. En de Fries vind ik eigenlijk dat het letterlijk onder Nederland staat. Dus op zich staat het er wel zo goed. Nou ja, je bent hier wel in Friesland toch? Dus ik zou zeggen, mooi omdraaien. Wat vinden jullie van de taaltalige verkeersboeren? Laat het even weten.